Zeeland? We gaan naar Tolen. We zijn al in Tolen, gemeente Tolen. En een paar dingen natuurlijk. We hebben geen hond. Die zit in mijn auto hierachter. Want we zijn door de as gezakt. Maar we gaan nu naar een klein schiereiland van de gemeente Tolen. Het heet Sint-Philipsland. Nou, de eendenkooien die zitten daar. En vroeger werden die eenden gevangen voor consumptie. Maar tegenwoordig worden ze gevangen voor onderzoek. Anders zou het niet gegaan zijn. Oh, hier loopt. Kijk, hier gaat een eend. Zie je, die vliegt zo de val in. Hi, Annette. Kom maar. Hallo, schatje. Hoe heet deze kleine? Klaartje. Hallo, Klaartje. Hallo, meisje. Zit je hier fantastisch, zeg. Nou hè? Hè? Oh, en dit is cultureel erfgoed, heb ik begrepen. Ja, dat is cultuurhistorisch erfgoed. Ja, prachtig, zeg. En waarom heb je water op? Ja, ik heb water opgezet voor de thee met kruiden uit de omgeving. Kijk eens, hoe heerlijk. En jij dan, lievertje? Annette is dus kooiker, een eendenvanger. En dat doet ze met de hulp van Klaartje, haar kooikerhondje. Oh, kooikertje. Ze zijn echt speciaal gefokt natuurlijk voor de eenden, hè? Om ze op te jagen eigenlijk. Echt een Nederlandse kooikerhondje. Want dan vragen ze, wat is dat voor ras? Dan zeg ik, ja, het Nederlandse kooikerhondje. Ja. Maar we moeten zachtjes doen, heb ik begrepen. Ja, fluisterend. Ja, want het is broedseizoen. Ja, nou eigenlijk moet je altijd stil zijn in een kooi. Vooral tijdens het vangseizoen. Ja. Maar nu is het broedseizoen. Zitten de eenden natuurlijk op hun nesten. Ja. Of ze zijn hun pullen aan het grootbrengen. Ja. Dat is ook de reden waarom nu het publiek kan komen kijken. Die kijken mee over de schouder, omdat er gewoon niet zoveel eenden zijn. Nee, in de winter ze zijn zitten verscholen. Ja, maar in de winter wil natuurlijk eenden vangen. En dan kan er geen publiek komen. Want het is cruciaal dat die eenden, zijn wilde eenden, dat die dus op die kooiplas blijven. Ja, want anders vliegen ze op. Ja, precies. Dit is uit de vroege middeleeuwen al, heb ik begrepen. Ja. Toen werden er al eenden gevangen, maar voor consumptie. En dus opgegeten. Het is een oud jachtmiddel zonder wapens. En nu worden ze gevangen speciaal voor onderzoek, geloof ik, toch? Ja, nou, ik ring de eenden en ik neem keel- en cloaca-swabs af. Cloaca, dat is dat achterste, dan nemen we wat ontlasting af. Ja. En uit de keel nemen we wat speeksel af. En dat gaan in buisjes naar het Erasmus Medisch Centrum. Ja. En daarnaast ben ik opgeleid voor het zoonose-project. Zoonose? Dat zijn overdraagbare ziektes van dieren op mensen. Zoals bijvoorbeeld vogelgriep. Het hoogpathogene vogelgriep is daar een voorbeeld van. En juist nu willen ze graag natuurlijk dat ik bloedmonsters afneem. Ik begrijp het, ja. Want wij hebben daar een sleutelrol in als eendenkooi. Nu gaan we de kooi in. Dus het is goed afgeschermd, zodat ze niet schrikken. Dit is de observatiehut. Ja, ik zie het. Als je goed kijkt, zie je al die broedkorven staan. Ja. En daar broeden dus de wilde eenden in. Er zijn al nestjes uit en eenden gaan soms 2 keer broeden. Hé, en daar dobberen wel 2 eenden. Wat zijn dat voor eenden? Ik zie hier gewoon de wilde eenden. Er zitten ook tafeleenden. Tafeleend. En daar aan de kant zit een witte. Dat is een kwakertje. Dat is een kwakertje. Ja, er zitten niet veel eenden op de plas. In de winter zit het natuurlijk vol met eenden. Ja. Honderden. Oh ja, honderden. Ja. Waar gaan die eenden heen? Die eenden die zijn op trek, zeg maar. En die kunnen hier bivakeren. En sminten bijvoorbeeld, die zijn nu in hun broedsgebieden in Rusland en Siberië. Maar in de herfst komen ze terug om hier te overwinteren. Ja, omdat het daar te koud is. Ja, ze broeden daar, hè. Jeetje, wat leuk, hè? Het is een mooi plekje. We zitten echt stiekem te kijken, hè? Ja. Kom maar, kijk. En dit is het hondenkijkgat. Het hondenkijkgat. Oh ja, oh, daar gaat ze. Ja. Zij heeft geleerd om tussen de schermen te lopen. Dus een scherm en dan komt ze terug en dan zien die eenden die witte pluimstaart. Ja. En normaal gesproken in de winter komen dus de makke eenden daarop af, op dat voer. Want de korker voert graan. Ja. En dan komen die wilde eenden eenden komen daar mee. Ja, en die zijn willen ook voer. Ja, die pikken een graantje mee. Nou, normaal gesproken, als dan de korker hier is met zijn hond, gaat hij heel snel langs het blinde scherm terug naar voren.
En dan laat hij zich zien tussen 2 schermen. En dan krijg je een enorme schrikreactie voor de wilde eend. Ja. En die schrikken. En dan gaan ze met een noodvaart de pijp uit. En daar komt de uitdrukking vandaan. Die gaat de pijp uit. Ah, lief hè. Het zijn hele jonge eenden, ja. Oh. Wat een schatjes, hè? Lief, hè? Dit zijn jonge tamme eenden. Die moeten later dit jaar de wilde eenden de vangpijp inlokken. Nou, en als je dan hier kijkt, het is dan het vanghokje. In de winter dan kunnen ze, als ze dan zeg maar hierheen vluchten, kunnen ze er wel in, maar niet uit. En dan trekt de korker aan een touw en dan zitten ze gevangen. Ja. Eet je wel eens eend? Ik eet wel eens eend, zeker. Ja? En ik ben ermee grootgebracht, want mijn vader was ook korker. Ah, en vind je dat dan niet moeilijk? Heb je niet het idee dat het jouw eenden zijn? En... Ik draai hier geen eenden de nek om. Nee? Dus als je een eend eet, dan hou je die ergens Ik heb wel eens eendenborst, dat haal ik wel eens. Maar ik ga uit principe hier niet. En zo staan we als Zeeuws-Landschap er ook niet in dat wij eenden als consumptie, zeg maar, voor de bout. Het is de bout puur, hè? Het ging vroeger om de bout. En die prioriteit hebben we hier niet. Nee, maar we willen het puur het cultuurhistorische erfgoed in stand houden voor het nageslacht. En ik heb het natuurlijk in mijn genen, want ik ben er met de paplepel ingegoten. Ja, je vader was koker dus. Ja, en mijn ouders namen me al mee vanaf baby zijn. Dus ze gooiden me zo over de sloot. Dus je weet gewoon hoe het werkt. Ja. Maar hoeveel eenden vang je dan op een jaar? Hoeveel heb je er nodig voor dat onderzoek? Nou, elke eend is welkom, maar we vangen natuurlijk niet meer zoveel als vroeger. Vroeger vingen ze wel 4000 eenden op jaarbasis. Dan moest die korker van leven. Nou, als we er nu 100 hebben, dan vinden we het leuk. Het gaat gewoon om dat we het in stand houden, dat cultuurhistorisch erfgoed. Ja, en het onderzoek in verband met die ziekte natuurlijk. Ja, zeker. Het is hier zo prachtig mooi dat je dit mag beheren. Je woont hier natuurlijk het hele jaar. Ik woon hier en werk hier. Is het niet eenzaam? Ja, heerlijk. Ik kan me voorstellen. En hier hebben we een lekker verse munt. Verse munt uit de omgeving, ja. Goh. Heerlijk. Mensen, kinderen, we gaan door deze prachtige provincie op zoek naar het geheim van de Zeeuwse bloem. Ja, we gaan naar een molen, Molen de Jager, want daar wordt Zeeuwse bloem gemaakt. En je ziet het op allerlei recepten dat het met Zeeuwse bloem gemaakt is. Dat gaan wij nu uitzoeken. Hier zou je hem hebben. Oh, kijk nou jongens, prachtig. Oh, kijk eens. Luister, hoor je hem gaan? Het is zo geweldig, want je hoort dat hele mechanische, dat draaien van het hout en die steen natuurlijk. Corneel. Hi, je zit helemaal onder het meel. Corneel, ja, nee, inderdaad. En dat rijmt. Wat is het geweldig, hè, zo'n molen. Kijk, dit is voor gewicht alleen. Nee, dit is om de zakken met graan naar boven te hijsen. Oh, kijk. Zal ik dat gelijk maar even laten zien? Ja, leuk. Op de wind. Op de wind? Ja, nou hijst de molen omhoog. Oh, wat goed zeg. Dus je hoeft helemaal geen kracht te zetten. Nee, dat klopt. Nou moet ik wel even naar boven lopen, anders is de zak eerder boven dan ik. Ja, oké. Huppakee. Tokkidakkie. Jeetje, ik vind het zo geweldig. En het Ja, mooi, hè? rijdt, Ja, dit is rijdt dus ook zo lekker. Ja. Het is heel warm, dat is door het malen. Dat klopt, ja. Je hebt natuurlijk twee stenen die over elkaar draaien Ja. en dat geeft toch best wel warmte. Het is wrijving gewoon. Wrijving, ja, precies. Ja. Hey, en luister eens, hoe kom je nou toch een molenaar? Hoe word je nou in godsnaam een molenaar? Nou, ik ben hier opgegroeid op deze molen, of tenminste ja, zo goed als. Mijn opa en oma die hadden hier een maalbedrijf. Dus mijn opa was hier de molenaar. Ach man, wat Ja, geweldig. Dan loop je natuurlijk als klein ventje je hier al rond. En je wil niet dat het verloren gaat, Nee, natuurlijk. precies. Nooit. Nee, dat klopt. En nou ja, wat hier nu uitkomt, dat is dus het volkorenmeel. Ja. Dus dat is de hele korrel gemalen, inclusief de zemel en de grys. En dan heb je volkorenmeel. Dus als je hier nou brood van bakt, Krijg je volkorenbrood? krijg je volkorenbrood. Ja. Ik begrijp het. Maar als ik hier de bloem van wil maken, Ja. dan moet ik de zemel en de grys eruit zeven. Hoe doe je dat?
Daar heb ik een machine voor. Oké, maar dan heb je eerst dit en dan Maar we zeef hebben je het eruit. Eerst het volkorenmeel en doe ik het door de zeef, ja, dan krijg je dus de bloem. Maar je wilt natuurlijk zoveel mogelijk bloem uit je tarwe halen. Ja. Dus als je hem nou heel grof maalt, dan zit er maar weinig bloem in. En wat is nou het geheim van de Zeeuwse bloem? De Zeeuwse bloem, dat ga ik je zo vertellen. Oké. Maar ik moet er even een zakje graan op gooien, want ik denk dat de bak bijna leeg is. Oké, mag ik meekijken? Jij mag mee, ja zeker. Oh, leuk. Geweldig dit. Er komt geen andere energie dan wind bij kijken. Bij het maken van de Zeeuwse bloem. Die altijd aangeraden wordt bij het bakken van koeken. Maar waarom eigenlijk? Zeeuwse bloem is gemaakt van tarwe die gegroeid is, die geteeld is in een zeeklimaat. Dus in Nederland, maar ook in België, ook in Engeland, een zeeklimaat. In een zeeklimaat heb je relatief minder zonuren en warmte dan in een landklimaat. Ja. En juist zon en warmte, dat zorgt ervoor dat die tarwekorrel eiwitten ontwikkelt. En eiwitten, dat zijn de gluten. Ja. Dus hoe warmer en hoe droger het wordt, dus meer een landklimaat, daar ontwikkelt die tarwe veel meer gluten. En is dus geschikter om brood mee te bakken. Ja. Nou, die inlandse tarwe, dus die tarwe uit een zeeklimaat, heeft wat lager glutengehalte. En is die wat minder geschikt voor brood, maar kun je hem wel heel goed voor koekjes gebruiken. En van oudsher wordt er heel veel tarwe verbouwd in Zeeland. Oké. En die tarwe uit Zeeland, die ging allemaal naar de koekjesfabriek. Voor het grootste deel. Dus dat is de Zeeuwse bloem. Nou, ik vind het zo leuk en zo boeiend. Ik heb thuis voor het eerst van mijn leven een boterkoek gebakken met Zeeuwse bloem. Ja, daar kun je hem prima voor gebruiken. Ja, ik ben benieuwd wat je ervan vindt. Is hij al op? Nee, ik heb hem voor jou meegenomen zelfs. En ik hoop zo dat het een beetje gelukt is. Want ik ben daar helemaal niet goed in, moet je weten. Maar ik dacht, voor deze gelegenheid... Hij ziet er wel mooi uit. Hij ziet er heel mooi uit. Zie je Ja. die? Zo, daar kan je een koe mee doodgooien volgens mij. Ben je zelf ook een bakker? Ik heb ooit de bakkerschool gedaan, maar ik ben nooit in de bakkerij terechtgekomen. Maar ik heb er nu best voordeel mee. Ja, dat begrijp ik. Nou, ik zie al dat het een keiharde koek is. Maar ja, je weet het niet. Misschien is die wel lekker. Ja, hij is niet vies. Maar hij moet nog wel een beetje oefenen, zie ik. Ah, haha, mijn Zeeuwse bloem. Daar ga ik heerlijke dingen mee bakken. En we gaan nu naar een landbouwwinkel. Ik kan je vertellen, die komen steeds meer. Die komen als paddenstoelen uit de grond hier. Die hebben eigenlijk meerdere functies. Maar boeren verkopen daar hun eigen producten. En ook die van collega-boeren. En we gaan nu naar het kraampje van Wisse. Dat is in de hele erg verlaten, uitgestrekte Anna Jacoba polder. Hi, Miranda. Hoi. Gelijk gezellig, hè? Ja, zeker waar. Oh, wat mooi. Ja, Ja, dankjewel. je ziet steeds vaker landbouwwinkels, hè? Ja, wij zijn een jaar of 2 geleden zijn we begonnen. We zijn eigenlijk in de coronatijd begonnen. Heel simpel met een paar kuubkisten hier op het gazon. We hadden een hageljaar, dus ons fruit, daar konden we eigenlijk helemaal niks mee qua verkoop. Nee. Dus toen hadden we wat flessen laten persen en sap laten persen. Eigenlijk gewoon voor onszelf. Op vakantie waren we bij een collega van Joris en die hadden wel een boerderijwinkel. Wij hadden nog helemaal niks. En ik dacht, dat is wel echt heel leuk. Dus toen hadden we zoiets bij thuiskomst van, nou weet je, we hebben toch nog zoveel sap. Daar krijgen we nooit allemaal alleen op. Laten we eens kijken. Of er Animo voor is, juist. En we hadden toen net de zomerappeltjes die rijp waren. Dus toen hadden we zoiets van, nou dan hebben we het sap en de zomerappeltjes. En gewoon een beetje geflyerd in het dorp. Kijken of dat mensen het leuk vonden. Nou, en mensen vonden het echt heel leuk. In de winkel worden voornamelijk producten uit de buurt van collega-boeren verkocht. Miranda en haar man Joris telen alleen appels en peren. Maar we willen ook ons best doen om een leefbaar platteland te houden, zeg maar. Hè. Ja. We hebben het er allemaal over. Maar ik vind dat niet alleen een taak van de overheid, ik vind het ook een taak van de mensen zelf. Dat is zo. Wij proberen dat op onze manier dan te doen door een winkeltje en wat voorzieningen, activiteiten te organiseren.
Mooie appels. Wat is het voor een soort appel? Een Yomi. Een Yomi-appel, ja. Joris en Miranda-appel. Echt waar? Ja. De Yomi is eigenlijk een nieuw ras. Dat heet de Weur 29, maar dat is helemaal geen leuke naam. Dus die, Nee, dat begrijp ik. Die hebben we Yomi genoemd. En, Ziet er nou ja. prachtig uit. Maar, En dit zijn perenbomen of wat? ja, dit zijn allemaal Ja. perenbomen, ja. Hey. Ja. Nee, hebben we Joris. Joris. Kijk, Hoi. welkom. Wat Leuk een dat mooie jullie er zijn. boomgaard heb je. Ja, dankjewel. Hoeveel heb je wel niet? Want dat ook allemaal nog natuurlijk. Ja, we Wow. kunnen wel even bezig blijven vanmiddag. Ja, denk je? Hoeveel hectare heb je? 18 hectare boomgaard. Oh, dat is best wel veel, ja. Ja. Goh, Ja. en dat hoef je toch niet allemaal alleen te doen? Hoop Nee, ik? gelukkig niet. Nee, dat gaat niet, hè? Nee, we hebben gelukkig heel veel hulp door het jaar heen. En Ja, met name natuurlijk in de oogst, hè. Dan is het een hele Ja. mooie periode. leuk. En dan, ja, dat is voor mij wel druk, maar wel leuk. Omdat dan het eindresultaat van een jaar werk en een jaar wachten. En een jaar de natuur die van alles en nog wat voor je beslist. Ja, exact. Nou, dan gaan we eens een stukje de boomgaard in. En Yes. het was een hele grote boomgaard. Dus ik heb een vervoersmiddel klaargezet voor jullie. Oh, wat Dan kunnen jullie gezellig. met z'n allen mee. daar En dan gaan we met- in. ja, Ja. dan gaan we met de trein Dat vind ik even alleen maar een stukje leuk. rijden. Oké, Dus ik zou zeggen, stap in en dan gaan we wil op weg. doen. Zijn peren, hè? Ja, veel hè? Ja. Heel veel. Ja. Ik heb nog nooit zoveel peren gezien. Joris neemt ons mee in zijn treintje. Dat doet hij vaker met de bezoekers. En vol passie legt hij alles uit. Ze beginnen omhoog, hè, die peren. Ja, ze gaan Gaan staan eerst allemaal zo, omhoog. en dan worden ze zwaar en dan gaan ze hangen. Ja, dat klopt ja. Dus, als ze gaan hangen, zeg maar, dan vallen ze er ook niet meer af van nature. Dat is normaal. Dan vallen ze er niet Nee, af. dan blijven ze ook aan de boom hangen. Oh, mooi zo. Dus nu gaan er nog heel veel van nature op de grond vallen. Oké. Dat noemen we de natuurlijke rui. Ja, Vruchtrui. natuurlijk. Ja. Ja. Komt hoor. We gaan lekker. Joris, Ja. is dit appel? Ja. Ja, hè? Wat Ja. zijn ze klein. Ja. Dit zijn pas geplante bomen. Oh, vandaar. Dus vorig jaar hebben we deze geplant. Dus nu komen daar de eerste appeltjes komen eraan. De Yomi. Want dit is inderdaad de Yomi staat een stukje die kant op, Oké. zeg maar dit is de sprank. En de sprank is een exclusief ras voor een supermarktketen in Nederland. En ik denk dat dit heel leuk is dat jullie hier ook zijn, omdat wij veel meer die verbinding moeten gaan maken met de consument. Ja. Dus wij moeten veel meer mensen, dat is ook leuk dat mijn vrouw nou ook mensen uitnodigt. Ja, dat is hartstikke leuk. Ja, en dat Ja. ik ook met die mensen in zo'n treintje door de boomgaard kan gaan. En dat ik ze ook iets kan uitleggen over het bedrijf. Je maar gaat ook een over de heel andere fruitteelt. appel eten ineens. Nou ja. Je neemt een hap en je denkt, hé, Ja, dit is met liefde gemaakt. nou ja, dat is natuurlijk het verhaal doet veel hè, uiteindelijk. Absoluut. Ja, dus daar gaan we aan werken. En we gaan er ook aan werken, zeg maar, dat we dan die kloof die ze dan wel eens noemen tussen stad en platteland, of de kloof tussen de consument en de producent, Ja, dat we die- daar, Al die kloven gaan we dicht nou, daar gaan we wat aan doen. Hé, ja. jongens? Ja, daar gaan we wat aan Gooi doen. die kloven dicht. Uiteindelijk, zeg maar, vanuit de boomgaard zijn er natuurlijk ook appels en peren die minder goed tevoorschijn komen. En daar maken wij ons eigen sap van. Nou, we gaan proeven. Ik Ja. ben benieuwd. Heerlijk. Ja, in ieder geval- Jongens, en ontzettend bedankt voor de Ja. gastvrijheid, Graag gedaan. de gezelligheid. Ja. Ik vond het een top. Ja. Topmiddag. Kijk.